Hallo en welkom bij een nieuwe video hier op Zonneschijn. Ik heb last van mijn keel. Sorry. We gaan Crown and Console spelen en dat is leuk en zo. Ik heb al een paar maps gedaan en blijkbaar... Oh, wacht even. Ik ga hem even opnieuw installeren. Ik heb al een paar maps gedaan. Deze te onthouden. Ik weet niet hoe ik dat reset. Oh. Oké, take 2. Er staat map 1, dus dit moet werken. Oké, dat ging niet helemaal goed, maar goed. Alles werkt nu als het goed is. Als je wat geluid op de achtergrond hoort, ik weet niet wat het is. Mensen zitten praten en zo naast me, dus... dat zal wel. Dit is ons eerste dingetje en we gaan even kijken of we kunnen winnen. Het idee, dit is een spel van Mojang. Weet je wel, maakt van Minecraft en zo. En het idee is om eigenlijk gewoon de hele map over te nemen. Laten we kijken of we hem meteen over kunnen nemen de eerste beurt. Hoppa! Mooi. Er zijn nog wat negatieve dingen over gezegd, maar ik vind het eigenlijk wel een leuk spelletje. Ik bedoel, je moet niet al te veel verwachten. Het is helemaal gratis. Je kan gewoon naar Steam gaan. Crown and Console heet het. Ik zet misschien wel een link in de beschrijving. En dan kan je het zelf even bekijken. Het is best leuk. Dit is best leuk om even te doen. En hier zie je goud, hoeveel je per turn maakt en hoeveel je hebt. En goud gebruik je om bepaalde dingen te doen. Dus in dit geval gebruik ik 1 van mijn 3 goud om deze te veroveren. Ik gebruik meteen voor die. Ik ga hem... Die ook meteen nemen. Hopelijk neemt hij die meteen over. Nee, hij heeft niet genoeg goud daarvoor. Om dat verstandig te doen. Nu zet ik hier een fort neer. Zodat dat verdedigd is. En hoppa, nu heb ik 6 goud. En nu ga ik lekker zoveel mogelijk landen hier veroveren. Zodat ik grote productie heb van goud. Ik heb een heel voordelige startsituatie hier. En nou, als je iets over wil nemen... met een fort erop heb je, het is allemaal kans, gewoon op kansberekening. Je hebt een zo grote kans om iets over te nemen, ik weet niet precies hoe groot de kans is. En met een fort erop is het moeilijker om over te nemen. Ik weet niet of je meer kans hebt om iets over te nemen als je vanaf een fort aanvalt trouwens. Laat ik even mijn andere muis gebruiken die een wat lagere klik heeft. Dat is fijner voor jullie denk ik. Laat het vooral even weten, ik heb nu mijn andere muis. Ik neem dit meteen ook over en dit. Hopelijk neemt dit meteen, niet meteen van mij over. Kom op. Nice, zet hier een fort neer. Hij is een idioot blijkbaar. Ik zet hier wat forten neer. Om dit gebied te verdedigen voor als ik ga aanvallen. Zodat als ze mij binnenvallen ik een veilige beginhaven heb. Ik maak nu het meeste goud, dus ik heb een groot voordeel. Oh, ik heb hem 1 keer overgenomen ondanks dat er een fort stond. Soms dan kan je 20 keer aanvallen en neem je hem nog niet over. Maar dit gaat lekker. Ik wil dit hier zoveel mogelijk grensoppervlak even met rood. Nou ja, in de boven is al goed op zich. Oh wacht, dat is... Nee, dit is... Het is beter als ik dit aanval. Misschien kan ik groen hier wel zo'n beetje van de map afvagen. Nope, jammer. Dit gaat me heel veel kosten. Denk ik. Er staan wel forten, dus het is op zich wel oké. Oh, het bleef. Kijk, dit fort heeft het gewoon overleefd. We gaan proberen dit stukje groen over te nemen. Kijk, dit bedoel ik nou. Het kost heel veel. Dank je. Ik weet niet of dit een goede tactische set was. Dit laat ik wel staan. Dan heb ik daar een verdediging tegen groen. En dan ga ik gewoon deze kant op. Ik kan niet 2 dingen. Zal ik dit pakken? Nou, ik laat hem wel met groen afrekenen. Ik heb nog 1. Oh, wat een toeval. Ik neem hem nog over ook. Oké, dit gaat wel lekker. Dit gaat mooi. Dit gaat een gangetje. Ja, ik heb nu even de tijd om op te nemen. Niet zo heel lang op zich. Maar goed. Zometeen mijn krantenwijk lopen, heerlijk. Het heeft de tijd geregend, maar goed. Zal ik even vertellen wat er in mijn leven gebeurt? Ik ga het even vertellen. Eerst iets over mezelf. Jullie weten het misschien niet. Volgens mij heb ik het wel eens verteld, maar ik weet niet zeker. Ik heb afgelopen Sinterklaas, dit heb ik denk ik wel verteld, een drumstel gekregen. Nou, ik ben nu al een tijdje aan het drummen, gaat best wel leuk. Ik ben van plan om... Ik ben nu een setup aan het neerzetten. Waarmee ik mijn drumstel kan opnemen. Het geluid dat er wordt gemaakt en zo, dus dat vind ik wel leuk. Vind ik altijd wel interessant met audio en zo uitproberen. En daar ben ik momenteel voor aan het sparen, want ik heb deze ene microfoon natuurlijk. Daarmee heb ik het geprobeerd. En dat geeft best een leuk geluid, alleen ik heb daar ook iets nodig. Een computer of een laptop of zo. Mijn moeder had een notebook, maar dat is niet zo'n sterk ding. Die heb ik een tijdje gebruikt, alleen die liep steeds vast met Audacity als ik ging opnemen. Dat was een beetje jammer. Ik weet niet of ik enige... Ik weet niet of ik een kanaal ga maken om koffers te doen of zo of drum. Ik vind het gewoon leuk om het uit te proberen. Maar goed, nu heb ik heel veel
op een bakje op een lijstje gemaakt met alle microfoons die ik wil. En daar ben ik voor aan het sparen. Ik zit momenteel, ik moet een bedrag van ergens in de 600 bij elkaar sprokkelen. Of dat het kan, dus daar ben ik momenteel voor aan het sparen. Dat is wel leuk. En dan, ik weet niet wat ik mee ga doen. Misschien ga ik wel een apart kanaaltje maken of zo. Waar ik een beetje kofferachtige dingen doe. Vind ik wel leuk. Dus dat is wel leuk om te doen. En geen zorgen, ik ga niet zingen. Wordt er van mensen dan in de stress schoten? Nee hoor. Neem het over. God damn it. Dank u. Zo. Ik weet niet hoe groot de kans is dat je zo'n ding overneemt. Als er een fort op staat. Maar goed. Af en toe zijn er wat glitches. Dan deselecteert hij dit ding in één keer. En sommige klikdingen gaan niet goed. Ik klik hier, maar dat ziet hij niet. Maar goed. Ik vind het niet zo erg. Heel veel mensen hadden er heel veel kritiek over. Maar ik vind het wel een leuk spelletje om te doen. Vooral nu even snel, weet je. Er zit een lekker muziek op de achtergrond. Er is voor de rest ook geen menu waarmee je muziek kan uitzetten of wat dan ook. Het is gewoon lekker oldschool en een mooi pixelartig spelletje. Dit laat zien hoe simpel je een game kan maken. Als dit je eerste game is, is het helemaal niet verkeerd. Zeg maar, en dat kan gewoon... Ik had hier geen fort hoeven neerzetten. Nou ja. Kom op. Hier moet ik wel een fort neerzetten. Ja, ik denk niet dat rood nog een hele grote kans heeft op winnen. Nou ja, als hij geluk heeft, kan hij alles terugnemen. Oké, bedankt fort. Hij heeft ook gewoon niet het geld om fort neer te zetten. Je staat geen... Oh, ik heb hem. Ik dacht even dat ik hem niet over kon nemen terwijl hij eerst fort stond. Maar ik was gewoon te ongeduldig. Dat kruis is echt niet nodig. Oké. Kom op. Je kan het. Goed zo. Ik wou dat je je fort nog een keer kon upgraden door een tweede fort op te zetten. Boom! Nou, deze hebben we ook gewonnen. Nu gaan we naar map 3, waar we het net per ongeluk misschien begonnen. Druk op Don. Ja, Don. Oké, meneer. Oké, dus nu hebben we... dat is geen hout, dat is een schip. Oké. Oeh, dit is interessant. Laten we eens dit gebied overnemen. Oh, wacht. Dan moet ik wel dat ding selecteren. Zo, we hebben hier een landje. En gaan we deze ook overnemen? Nee, we hebben nu... Het lijkt me handiger om eerst eilandjes over te gaan nemen. Nemen we die over? Ja, oké. Okay. Dat is best cool. Oh, kunnen we dit alsnog proberen? Oh, oké, mooi. We hebben een mooie voorsprong op andere mensen. Ik ga denk ik nog geen forten bouwen. Even kijken. Ik kan geen schepen. Ik kan niks overnemen. Dus ik bouw wel een fort. Ja, dit is een geldarm gebied. Even kijken, ik kan een schip. Ga ik dit risico nemen? Nee, ik ga die overnemen. Zelfs dat lukte niet, oké. Okay. Voor de rest kan ik niks overnemen. Want dat, oké. Okay. Ze hebben mijn gebied! Ze hebben mijn eilandje! Even kijken, ik moet ergens overnemen waar veel land is. Ik kan één keer... Oké, dit is heel irritant. Oké, ja, oké, wij zijn weer. Nope. Oké, weer wachten. Er is best de kans dat ik dit ga verliezen trouwens. Nee, ik wil wel, als ik iets overneem, de kans heb dat ik meteen meer kan overnemen. Oh, fijn, ik kan iets doen. Oh, wat een lukker zeg. Oké. Ik zet meteen een fort neer en dan ben ik weer klaar voor de turn. Dit gaat heel lang duren zo. Ik probeer het hier over te nemen. Nope, oké. Nou, volgende turn weer. Nice. Haha, fuck jou. Oh, nu kan ik geen fort bouwen. Dat is jammer. Ah, ze heeft er een fort neergezet. Als ik nu iets overneem, kan ik meteen een fort neerpleuren. Alsjeblieft. Nope. Oké. Nou ja, voordeel is dat ik nu een beetje geld aan het sparen ben. Ik kan twee keer aanvallen. Kom op. Nee. Kom op. Nee. Dit gaat nog wel even door zo. Yes. Kom op. Yes, oké. Alsjeblieft. Oké, dat was jammer. Zo.
Jee, ik heb ze weer. Ze gaan nog wel even door zo. Dorn, kom op. Oké, jij? Nee, toch niet. Ik had even hoop. Oh, dat is jammer. We moeten even wat eilanden van Paas overnemen, anders gaat het niet goed. Die maakt nu veel te veel geld. Kom op. Anders ga ik nu gewoon even sparen. Ik spaar wel even. Dat ik nog niet zo. Ik moet genoeg sparen dat ik als ik het overneem, ik meteen een ding kan neerzetten. Oké, er is geen eilandje open, dus ik ga weer verder sparen. Als ik zie een eiland waar geen fort op staat, dan ga ik hem aanvallen. Weer niks. Oké, ga ik het gewoon doen? Ik heb genoeg. Nee. Mooi. Fort erop pleuren. En aanvallen. Kom op. Nice. Fort erop pleuren. 2. Nice. Anders had ik hem ook niet over moeten nemen. Want een groen, dan heb ik liever een groene met de fort dan niks, zeg maar. Ik had eigenlijk iets van paars moeten overnemen. Nou ja. Oké, nu verdien ik tenminste. Ik kan dit overnemen. Nou, nice. Dat wordt weer teruggenomen. Maar dan gaat het niet om, want nu kan ik 8 verdienen. Hoppa. Ik heb nu 9, dus dan kan ik 2 keer aanvallen. En dan een fort bouwen. Nice. Gewoon 1 keer aanvallen en door. Oh. Oh, dit is stom. Ik had paars moeten laten staan. Alhoewel. Oh, dit heb ik. Oh, dat heb ik overleefd. Het is wel mooi, nu ben ik er doorheen gebroken. Ik vind nu met deze schepen wordt het een stuk tactischer. Dat vind ik wel. Volgens mij kan ik dit niet aanvallen vanaf daar. Nee. Dat is jammer. Dus dit ligt eigenlijk net zo dichtbij als dit. Oké. Even kijken. We kunnen groen of rood volledig uitschakelen. Ik ga voor groen. Nope. Nope. Dat is jammer. Ik zei we kunnen. Ik zei niet we gaan. Oké. Nog een keer proberen. Nope. Nope. Wat? Dat is niet eerlijk. Alsof je laatste dingen... Home. Moet de paars aanvallen. Dat is gewoon niet anders. Anders wordt hij veel te sterk. Oh, dat ging een heel stuk beter dan verwacht. Oké. Is dit niemands land? Of is dat... Hè? Hè? Kom op. Dit is onze kans om alles... Oké, laat maar. Ik dacht, dit is onze kans om alles uit te schakelen, maar dat was het blijkbaar niet. Ze hebben niet genoeg geld om boten te dingen ze. Terwijl ik hier een fort kan neerzetten. Ik wil jou weg, want jij was eerder heel sterk. Nee. Yes. Groen kan nu een boot, dus die zal wel aanvallen. En hij mislukt, hij is dood. Hoppa. Kijken wat de volgende map is, kijken of dat interessant is of niet. Ah, dit is leuk. Ik snap niet dat mensen zo negatief zijn over deze game. Misschien hebben ze gewoon te hoge verwachtingen, omdat het toch wel Mojang is. Oké, dan kan je je inkomen omhoog gooien. Dat is wel handig als je van... Oh, ik heb een hele mooie startpositie. Kom op, overnemen. Kom op. Ja, die is van mij. Die is van mij. Die is van mij. En die is van mij. Dankjewel. We zijn daar lekker bezig. Kan ik lekker verdienen. Ik denk dat ik met de boot dit gebied hier ga overnemen. Zo. Ik hoop gewoon dat ze mij nog niet aanvallen met boten. Nee, ze hebben niet genoeg geld. Nice. Oké, ik ga wat forten bouwen. Hierheen en hierheen. Nu we meer opties hebben, wordt het wel een stuk tactischer. Dat is leuk. Oké, ik ga nu gewoon voor zoveel mogelijk geld. Dat betekent, dit boeit me het minste. Dus hier kan je ergens een huis en een burg neerzetten? Of is het of? Nu weet ik het niet. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ik heb een 9. Dus als ik dan nog steeds 9 geld verdien, dan kan het niet beide. Dan wordt een van de twee gewoon weggegooid. En wat verdien ik? 11. Dat is dus beide. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 19. Waarom verdien ik 11? Maar mijn eerlijk gezegd niet zo heel veel uit. En ik weet nog steeds niet of het beide kan, eerlijk gezegd. Die is voor mij. En die is voor mij. En hier komt de fort.
En hier komt het fort. En hier komt het huisje. Of is het gewoon 2 extra bovenop die ene? En als ik nu 14 heb, is het nog 2 extra. Niet op 1 dan 2. Oké. En je kan dus en een fort en een huisje neerzetten. Dat is cool. Dat is cool. Hier zie ik het huisje, maar is nog wel een fort? Ik zet wel eerst het huisje neer en dan het fort. Zoiets. Ik weet niet of het kan, dat is het stomme. Oké, volgens mij staat daar een... Oh. Oh, je neemt het huisje over! Dat is zo chill. Nee, het is heel makkelijk uit te zoeken nu. Nu ga ik het echt uitzoeken. Ik ga het nu echt goed uitzoeken. Hoeveel goud heb ik nu? 21. Als ik nu fort op die dingen bouw... Hoeveel geld heb ik dan nog? Dit eiland wil ik even dicht. Zo. Dan heb ik volgende ronde nog steeds 21. Of worden die huizen gewoon weggegooid? Dan. Dat is een heel belangrijk detail. Even kijken. 15, nee. Oké, okay, dus 1, 2, 3... 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9, 10... 11, 12. 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Waarom verdien ik 15? Nee, ik vind het wel oké. Nee. Nee. Jee. Jee. Dit mag wel huisjes zijn. Zo. Dan gaan we wel voor dit gebied. Oh, dat hebben we ook gewoon in één keer. Oh, staat er ook bij hoeveel inkomen je maakt op de provincie? Dus hier 2. Oké, okay, cool. Cool. Probleem is, dit zijn allemaal huisjes. Nou ja, niet mijn probleem. Dus dit neem je zo over. Zo, nu moeten ze al een boot sturen, willen ze dat innemen. Dus dat is nice. Ik heb eigenlijk bijna geen huisjes nodig, want ik heb al enorm territorium. In opzichte van andere mensen. Heel veel mensen gaan gewoon voor huizen, zie ik. Maar ik vind forten ook nog steeds heel belangrijk. Ik vind het belangrijk om paars nu een beetje uit te roeien. Even kijken, hoeveel heb ik nog? Als ik 3 over heb, dan zet ik een fort neer, zodat ze mij niet terug kunnen pakken. Zo, ik zet daar wel een fort neer, want ik heb geen zin om dat andere fort aan te vallen. Dan kan ik nog met 1 boot dit eiland hier aanvallen. Kom op. Ja, jij, hier. Oh, dat werkte niet. Dat is jammer. Dan gaan we een mooie tactiek weer. Als je een land met een kasteel aanvalt, krijg je dan het kasteel? Nee, toch? Maar je krijgt wel de huisjes. Maar ja. Volgens mij kan ik alles hier zo'n beetje overnemen nu. Zo. En die wil ik. En die wil ik. En die wil ik ook. Die wil ik ook. Die wil ik ook. Ja, ik wil ook die. Dank u. En dan wil ik ook heel graag die hebben. Yay! Dat was mooi. Dat was heel mooi. Oh, wat cool. Ah, universiteiten. Nu begint het echt tactisch te worden. Nu moet ik een verstand van beginnen te krijgen. Oh, voor de mensen die het weten, dit is een eerste reactie-achtig iets of zo. Weet ik veel. Ik vind het wel leuk. Oh, moet je klikken om verder te gaan? Want ik weet niet of je die klik registreert of niet. Zal ik hem meteen aanvallen? Dat is een heel slecht idee. Ik ga deze kant wel op. Zo. Even kijken wat andere... Oh ja, ze zet gewoon meteen een universiteit neer. Oh, dat is misschien wel slim. Maar ik heb... Hoe heeft hij daar genoeg punten voor? Nou ja. Ik zet hier een huisje neer. Want ik wil genoeg voor een universiteit. En dan ga ik wel even hier verder. Ik had misschien 2 huisjes neer moeten zetten. Misschien handiger geweest. Ik kan nu 1 universiteit neerzetten. Die zet ik hier neer. Zo. Cool. Het is een heel goed idee om universiteit aan te vallen, denk ik. Dat is een idee. Ik ga met 1 ga ik die universiteit aanvallen. Natuurlijk doe ik dat. Eigenlijk moet je de universiteit... Is er ergens wat niet aan water ligt? Nee. Oké, dit is dan de veiligste plek, want het ligt sowieso aan water. Zet ik hier nog een huisje neer. Zet ik hier even zonding neer. Dan ga ik hier verder.
Ik hoop gewoon dat ze me niet met boten gaan aanvallen. Momenteel. Anders heb ik een probleem. Nee, dat was nice. Oké. Zal ik een tweede bouwen? Ik ga een tweede bouwen. Want anders als ze me één keer aanvallen heb ik een probleem. En dan wil ik deze voor extra geld. Zo. Ik ga nu het hardste met research, denk ik. Ik ga twee keer zo snel. Ik ben wat later begonnen, maar ik ga wel twee keer zo snel. Dus... laat ik even alles hier veroveren. Zo. Zit ik nog wel een huisje neer hier? Ik wil hier een fort voor mijn universiteit, voor als ze dit aanvallen. Dan heb ik hier wat extra verdediging lagen. Dan ga ik daarna wel roze aanpakken. De boten worden momenteel niet zoveel gebruikt nog. Nee, ik pak nu de universiteit van roze. Dank u. En die pak ik ook. En die pak ik ook. En hier komt een fort. En hier komt de universiteit. Even kijken. Hier komt een huisje. Hier wil ik een fort ook. Lekker forterij. Ik heb bijna 10 research. Heb ik nu 10 research? 8. Oké, volgende ronde heb ik 10 research. Laat ik even die dingen aanvallen. Dank u. Zo. Zullen we rood even uitschakelen? Lijkt me wel een goeie. Hop. Hoppa. Groen kunnen we ook uitschakelen. Geel misschien. Oh, geel hebben we ook uitgeschakeld. Oké, we hoeven alleen roze nog uit te schakelen. Dit gaat wel lekker. We kunnen iets upgraden. Hoe doe je dat? Oh, hier. Dan is hij beter in wat hij doet. Dan vind ik... meer geld dus. Die betere water aanvallen. Nou, we moeten nu roze aanvallen. Dus laten we dat doen. Hoppa. Zo. Dat gaat lekker. Hebbes. Dit is best leuk. Dit is echt best wel leuk. Maar ik denk dat dat lang genoeg is voor deze episode. We zijn nou eenmaal al een tijdje bezig. Shift. Ik hoopte dat er een tijd zo snel lang bezig ben. Maar goed. Vond je deze video leuk? Dan val even een groen duimpje, reageer, abonneer om het kan, niet moet. Vrees je video niet delen met iedereen wel en niet kent. Als je meer wilt, laat het dan vooral even achter. Want dan doe ik het met alle liefde en plezier. En dan zie ik je terug bij de volgende video hier op Zonneschijn. In ieder geval. Later.